Het is een bouw, het is een pas. Dit is het, joh. Mooi. Goed zo, kom maar. Hé, tussendoor ik er even tegen trouwens. Doe maar tegen. Goed zo, jongen. Wat is dit? Boekje van de harmonie? Even zien, ja. Zo'n 20 januari. De Hoenekop toert langs de Friese theaters met een pittige show vol muziek, sterke verhalen en een overdosis humor. Kort door de bocht, recht door zee, geen blad voor de mond. Een geheel nieuwe beleving voor zowel Hoenekop-fans als theaterliefhebbers. Ja. Wat mag je nou in mij bouwen? Hé, maar een theatermeidje. Een theatervoorstelling in een harmonie. Nou, wat dat weer mag. Ik heb eigenlijk een flauw idee. Ik weet net hoe dit hammert. Ik had geen flauw benul van theaterpraktijken en dat soort flauwekul. Ik weet net hoe dit hammert. Ik had geen flauw idee. Wat maakt nou in theater? Is dat net een beetje gay? Ik heb maar weinig tijd, dus ik mag go wat verzinnen. Maar go een potje bier en er even goed op stenen. Stel je nou eens voor dat er een prutte mensen binnen. Ik ga niet bij theater, ik kom uit de metaal. Nou stik aan op de bühne met een achterlijk verhaal. En zet me zo voor lul voor een bomvolle zaal. Die weet net hoe het hammert. Ik had geen flauw idee. Die komt uit de metaal. Scheepsbouw, hè? Die zet hem zelf al lul. Die kan ze er dik in. Voor een bomvolle zaal. Harre jasses. Uw manager die vond dit een goed idee. Als het een beetje slagen, dan wordt er een carré. Wat had die vet van drugs, zo zit er onder LSD. Horen jou van leedvermaak, geef je dan vast maar kaart. Dit bezangerde vlot, je wordt naar jaren nog goed praten. Van de Hoenekop in theater, dat het vast een dikke flater. Maar een stroomnuchter publiek en